Goedemorgen. Goedemorgen, jongeman. Oh, dat huren we hier. Hey, is het kapot? Ja. Ik heb de... Wat scheelt eraan? Als ik dat eens wist. Is er van nog? Ik heb deze zo gekocht. Oh. Of wie zeggen ze dat met auto's, rijdend weggezet? Van de hoofdafgarantie. Nee, ik heb deze zo gekocht. Die motoren die liepen allebei niet. Ja. Ene heb ik er aan de gang gekregen. Dus dit doe ik het nog op. Met een andere dat wil ik niet. Waarom heeft een boer twee motoren nu? Er zitten twee schroeven al tussen. Nee, die zitten twee. Ja, je gaat er meer met twee motoren. Maar dit zijn maar gewoon twee motoren met een klein dieseltje in. Dus die hebben per stuk 70 pk. En de maximum snelheid is van de boot 20 denk ik ongeveer. Maar betekent dat dat je wou kunt varen nou, met één motor? Met één motor zou je kunnen varen, ja. Oh, maar dat heb je nog niet gedaan. Nee, En hoe lang heb je hem nou? een week. En al een week miserie. Ja. Maar geen slopeloze nachten. Gelukkig nog niet. En ik heb er nog altijd hoop in dat het goed komt. Heb je wel de technische kennis in Hoes? Van benzinemotoren wel. Maar dit zijn diesels. Dat is toch weer iets anders dan een benzinemotor. Wat heb je altijd gedaan dan? Heb je in de technische... We hebben altijd als hobby gehad ovaalracing. In Venray. Oh! Stokkaars en zo. Ja, LMW8. Ah! Kijk, dat hebben we altijd gedaan. Ik heb het vroeger altijd gedaan. Dat is een beetje van die NASCAR-auto's Ja, in precies. Amerika. Ja. Kijk, en dat is ook vol sleutelen. Dus ik ben het een beetje gewend aan het sleutelen, dat wel. Maar... En de boot heb je dus in een week. Hoe kwam dat op een paard? Ik neem aan niet op de racebaan, hè? Nee, dat sowieso niet. We hebben altijd geraced dus. Ja. Op een gegeven moment zijn we erbij gestopt omdat mijn zoon te druk voelt met zijn werk. En de kleinzoon met zijn school. En toen hebben we de keuze gemaakt, nou dan stoppen we er voorlopig mee. Ja, en je moest toch iets, ja, je dat gewend heeft voor veel te sleutelen en die dingen. Ik zeg dan tegen de vrouw, ik denk gewoon eens kijken voor een boot. En dan kwam dit op mijn paard. Maar wat zei de vrouw in eerste instantie? Lever nee, dat is wel. Dat is net zo'n waterrad. Jawel, dat wel, maar... Ja? Jawel, nee, dat is toch weer iets anders, hè. Ja, er zitten geen wielen op, hè? Nee, daar zitten geen wielen op, hè. Hoeft ook nooit. Nee, je bent erop te En leggen. het gaat niet zo snel vooruit, hè. Ja, dat is ook wel weer zo. Ja. Maar ik heb zelf nu een boot gehad, maar ga je ze dan heen naar de haven toe en ga je ze kijken van wat er te koop leed? Nee, dit is toen... We waren een kijken geweest van een goedkope boot. We zijn niet boven Utrecht geweest. Maar dat was een omgebouwde zeilboot. Ja, dat trok me gewoon niet toe. En toen stapte we in de auto in Hoes kijken op Marktplaats onderweg, met de gsm op Marktplaats. Stond deze op. Ik zeg, verrek, dat is Corby-Hoes. Laten we daar eens voor gaan kijken. Ja, en zo een beetje onderhandeld met de vorige eigenaar. Dat was een jong, dat hij de boot ook zo gekocht. Met de gedachte van ik kreeg hem wel aan het lopen, maar dat hij wat dat betreft echt geen ervaring in zoiets. Dus op een gegeven moment was het moe. En dan heeft hij alleen die maar over zijn nek gehad. Ja. Maar op zich heb je hem voor een zacht prijsje. Ja, in verhouding met wat ze normaal kosten, joh, moet ik eigenlijk niet klagen. Ja. Maar ik zeg, als het deze hebben we aan de gang gekregen, enig. Met deze, dat wil ik me niet. Maar je zit nog niet boetegaats geweest. Nee. Heb je wel eens gevaren? Ja. Heel vroeger hebben we wel eens een buurtje gehad, ja. Een buurtje? Een speedbuurtje en toen hebben we een weekendkruisertje gehad. Oh. Dus ja. Dus vaarbewijs en alles, dat had je al? Nee, dat heb ik niet. Oh, dat heb je niet? Nee, daarom heb ik deze gekocht. En dat blijft onder de 20 kilometer en dan heb je tot nu toe nog geen vaarbewijs. Oh. En dan moest onder de 15 meter. Onder de 15 meter moet ik blijven, ja. Ja, die is 16 meter zoiets. Dus. En, met hoeveel, en dan gaat je in principe gewoon met de vrouw gaat je lekker... Met de vrouw en de kleinwichter en zo. Wat vond de kleinzoon ervan bijvoorbeeld? Of Ja,
De kleinzoon weet het nog niet. Oh, dat weet ik nog niet. Dat weet het nog niet. Nee, want hij wil dan direct gewoon varen. Ja, precies. En die dan wil je hem niet teleurstellen natuurlijk. Natuurlijk niet. Hè. Ik kan hem wel peddels begeven, maar dat schud je ook niet op. Scherm. Ja, ja. En de kleindochters, ja, ik heb gezegd, jullie moeten pas komen kijken als de boot al klaar is. Met hoeveel man kent ze er bijvoorbeeld op slopen? Met 5 of 6 man. Is wel gezellig, hè? Zeker gezellig. Ja. Als je dan eens aan kunt leggen en je kunt je aan de barbecue opzetten en met z'n allen als corona het toilet. Ja. Dat is ook weer zoiets. Hè. Ja. Kan zo weer rumslaan hè, dat er weer een lockdown komt. Ja, en dan is het even, want we wonen zelf in Bijlt. En we hebben al een tijd gehad dat we niet de grens over mochten. En dan spraken we meestal aan de grens af. Zo aan de kant van de grens. Dat is de binnengrens. En we aan deze kant, dan hebben we toch contact met elkaar. Zeg maar. Ja, want België was echt letterlijk afgesloten. Hè? Ja, ja, ja. Echt wel. Was dat voor ook niet raar om dan in België te ervaren dat ze eigenlijk het land niet goed kent? Ja, zeker. Zeker. Want dat, ik neem aan dat je dat toch gewend ziet om veel in Ja, Limburg te regelmatig zien. even de grens over naar mijn dochter en mijn kleindochters. Ja, ja. Dat mis je dan, ja. En dan kun je wel via de computer, maar dat is toch anders. Het is toch fijner als tegen elkaar, ja, knuffelen deden we niet, want dat mocht dus niet. En mijn oudste kleindochter zit in de zorg, dus die was al heel voorzichtig. Ja. Ja, dus dan heeft hij ook een hoop ellende meegemaakt, de kleindochter, of had ze niet echt aan het front gestoken? Nee, dat zit dan dat zijn gehandicapte mensen op leeftijd. Maar daar is het gelukkig meegevallen. Ja. Hoe zit je in Bels terechtgekomen eigenlijk? Toen in de tijd ik naar Belde ben gegaan, toen was het nog betaalbaar voor een huis. Is dat nou niet meer? Nou is het opgetrokken. Nou is Ja? het, nou, jawel, ze zitten nou ongeveer aan dezelfde prijs als in Nederland. Ja. Ja, zelf, die zal iets goedkoper zijn. Wat is het belangrijkste verschil met wonen in België als het vergelijkt met Hey? Ja, daar kan ik zo wel op zeggen. Waar wij wonen dus, dat is een dorp net over de grens. Criminaliteit is door minimaal. En als je dan kijkt, je bijvoorbeeld je bier dan omsteken, waar je leest op weer de gekste, wat er allemaal gebeurt, dan, ja, daar ben je niet vrolijk van. Nee, want ze vroegen gooi je nog goed terug. Ik zeg, ik denk het niet. Is het toch dan... Door waar wij zitten, een bokkelt zeg maar, dat is net over de grens Ja. hier. Daar is het vrij rustig. Oh, Ik gooi weer naar Bijls, naar Genk of naar Antwerpen. Ja, dat is hetzelfde als dan in Nederland, zeg maar. Criminaliteit is toch vol hoger hier. Wat dat betreft hebben we het goed. beveld wel. Ja, ja, ja. En de lui? Perfect. Ja, kun je ze wel aansproken hoor, ja. Echt wel. Ja. Ja, op een tier een pintje pakken. Hè. Ja, dat sowieso, hè. Ja. Ik ging wel eens voor het werk de grens over, voor Elien, met een ganz ander programma als dit. Ja. En ik moest er in het begin enorm aan wennen. Als wij ons boterhammen pakten met boterhamkist, dan begonnen ze die al zo te lachen, die Bels. Hè. Die gingen gewoon een restaurant in smiddags en dan Ja. pakten ze zich een pot beer erbij. Ja, of ze gingen eerst naar een bakker of zo, een beleg broodje halen. Ja, er zijn weinig Belgen die eigenlijk er dingen metnemen voor door de dag. Ja. Maar dit gaat uiteindelijk toch wel lukken, of niet? Ik ga er toch vanuit. Hè. Ik ben niet zo van opgeven. We gaan door. Heb je ook een kapiteinspetje al? Nee, nog niet. Hoe had jij dat voor mij dan? Weet ik niet. Ik weet niet of we dat aan boord hebben. Misschien hebben we wel dat weet ik eigenlijk. Ja, hebben we stickers bij ons? Nee. Oh, hebben we al. God. Ja, dan moet ik een keer terugkomen. Hè. Ja, moeten we een keer terugkomen, want volgens mij is er nog wel plek voor een onderweg sticker, of niet? Ja, zeker weten. Ja, En anders sturen we hem op. dat kan ook. Ik vond het wel gezellig om even Even te babbelen. te babbelen. Met Nou is het goed. een Limburgse Bels of een Belgische Limburger. Ja, een Limburgse belt. Zullen we het erop halen? Ja. Oké.
Kunnen we misschien eigenlijk het programma ook wel zo noemen. De Limburgse Bels. De Limburgse band. Hey, succes! Ik gooi je zoiets uitzenden of hoe moet dat zitten? Alleen als je het goed vindt. Ja zeker, ik vind dat toch vaak. Ja? Nou, Ja, daarom zullen we het water op. ja.